Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het is vrijdag 20 maart, welkom bij Bient Sport. Maar Joen als absolute haatgast, het beest van de tienje, het fietser Liewe Westra. Verder is eigen omroep, wielerfanaat / romanticus Andries Bakker. En hij wil de nieuwe Mart Smeets worden, fietsjournalist Juri Eindsen. En de grote vraag is vanzelfs, zal het voor Liewe Westra weer krijgt zo'n topseizoen worden als verlinier? Voorop altijd maar weer Westra. Kou, ben je gek, dat voel je niet. Regen, ben je gek, dat voel je niet. Lange Westra! Lieve Westra, ere wie ere toekomt. De gele trui, die moest hij veilig stellen. Steeds maar doorduwen. Ja, de successen van vorig seizoen in vogelvlucht, Liewe. Maar zelfs de gele trui in de Tour de France. De koninginnenrit winst van de Dauphiné Libéré. Maar wat er voor mij echt uitspringt, heren, dat wie toch eigenlijk die 5e etappe van de Tour de France. Hè, die Kasseien-etappe. Want uiteindelijk wie het laatste boom die het wint. Maar Dovi is toch eigenlijk de sterkste. Ik heb een hele goede dag. Wie is een binnenkind? Ja, het is moeilijk te zeggen natuurlijk. Hè. Ik heb een opdracht om mij te zetten, dus dat weer wel duidelijk. Dus ik ben een van de enigen die onder start in de Rijn kwart stie. Dus toen werd het wel duidelijk dat ik mij moest zetten. En dat lukte gelukkig ook. En toen ron alles eigenlijk goed. Ja. Want we zeggen, kijk wat succes. Het is echt een topseizoen, toch? Kunnen we stellen. Ja, afgelopen seizoen was fantastisch. Wat spreekt er voor jou uit? Springt er voor jou uit? Ja, toch wel de zege, denk ik toch, van Terpstra in Parijs-Roubaix. Dat wel, sinds jarenlang weer dat we een klassieker wonnen. Dus. Ja. En Andries, voor jou misschien van Liewe, ik wil echt die kasseien-koers. Ja, dat is fantastisch. Liewe die moest op een gegeven moment hem zakje litten en dan brachten we hier naar voren daar. Dat we hier wel drijf, ja, lekker banden krijgen en dan is het nog gewoon als we die zelf rieden mochten. Dus dat liep het haast wel. Maar wat ik zelf ook heel mooi vond, is die etappe in het criterium du Dauphiné. Hè? Eigenlijk de koninginnenrit van die voorbereidingskoers op de Tour de France. Nou, dan is iedereen toch hartstikke goed. Maar Liewe Westra wint hem toch gewoon. Dus ik ben altijd nieuwsgierig naar Liewe van als er nou net in het eerst van Nibali rieden mocht, Mat, hoe goed is het dan? Hè? Dat heeft er wel bij te krijgen, want normaal gesproken Risto altijd Parijs-Nice. Hij is een keer tweede west achter wie werd het? Wiggins, achter Wiggins, altijd kwart in het klassement. En nou Riest hem dus voor het eerst dit seizoen net. Dat heeft ook een beetje met Nibali te krijgen zelfs. Ja, tuurlijk. Ja, ik wist van het dat ik bij deze ploegen Astana zou tekenen. Dat ik als knecht zou rijden. En ik ben inmiddels ook 32, dus ik had die keuze nam en ik had er totaal geen spijt van. Maar in hoeverre maar zo die schema aanpassen dan op het schema van Nibali? Volslijn denk ik dat net. De meeste haast volslijn. Ja, ik rijd hier bijna hetzelfde programma als hem. En de hele voorbereiding straks weer naar de Tour doe ik met hem. En met de hele ploeg die de Tour rijd. Ja, dat is vanzelfs de meesterknecht van Nibali. Maar verlangt toch wel eens naar die vrijbuitersrol die hier is bij Van Kanselij? Ja, maar die had ik hier echt wel op zich. Ik krijg mijn kongens nek. En dat zei ze duidelijk, maar dat, ja, ze kent wel zeggen, maar dat weet ik zelf ook. Ik ben gelukkig dat we niet eens jongen ik rij in Catalonië gewoon een vrije rol. Ik kan dwan en litten wat ik wil. In Dauphiné win ik een rit. Dan had de hele week zijn van je krijgt kansen. Hier is een week lang kisting gaan. Dus ik ga gewoon de hele week omvallen. Dus ik win dan die rit, maar die deed de fjaalwaak ik tweede. En ik zie het bijna elke dag mij in een kapgroep. Dus ja, ik krijg kansen gedaan. Ja, hoe is het eigenlijk om in Kazachstan, om in Astana te rijden? Of voor Astana te rijden? Voor Astana.
Na een hier, ja, goed. Ja? Ja, nou, het zei ik zit hier echt op mijn plak. Ja, kazak onder de kazakken. Want ik heb altijd de indruk dat is bij vakantielei altijd onvallend. Dat best nog. Maar dan gong ze altijd al in het begin van een etappe en daar is de hele dag voorop en dat erom ging, dan hellen ze hem in. Ja. Ik heb wel het idee dat die ploeg daar wel hier wat rustig houdt, dat ze op de beslissende momenten onvalt. Klopt dat? Ja. Als ze wat in de streng houden moest toch voor de goede momenten. Ja, maar nou, daar gaat het op een gegeven moment toch om. In beeldrijden, als je prof wordt, dan is in beeldrijden super belangrijk. Maar ja, ik ben nou op een niveau dat, ze kennen me nou wel en ja, een hele dag in de kopgroep rijden, daar heb ik niks aan. Ik moet gewoon in een ritten, ja, wat voor de overwinning is en een lastige ritten. Dan moet ik gewoon mij zitten. Die fase is eigenlijk gewoon voorbij. Die is ontgroeid eigenlijk om alleen nog maar op kop te rieden dat ze die Shen kennen. Maar van Astana, daar is er nog nooit West in Kazachstan? Nee. Nee hè? Nee. Je merkt net denk ik hè? Nee. Nee, wel altijd wel een keer, maar dat is er nooit van komen. Nee, ik ben benieuwd hoe het er eigenlijk uitziet. We kunnen even zien. Dit is Astana. Ja, prachtige gebouwen, zo ik zeg. Maar hoe is er eigenlijk nooit in trouwens? Hoe is er nooit in? Nee, het is Trajelien had daar een ploegenpresentatie hoor. En ja, dat hier toen dat ik bij de ploeg kwam in Italië en dit hier, ja, omdat het de ploegen zien hier besteedt, hebben we het nou bij wie dit hier Dubai, denk ik. in Dubai hebben we het gewoon. Ja. En ja, en dat is het dan eigenlijk. Ja. Dus, Het is wel een beetje Astana zat het, ik bekend zie het. Soort yield, alles is te cape. Net iedereen vindt Astana de ploeg even populair in het peloton. Merkst u dat ik wel? Dat ze denken van, nou ja, dit is eigenlijk het Real Madrid van het fietsen? ja, weet ik niet. Maar ik merk dat net echt in peloton. Het is gewoon, ja, het is gewoon een topploeg. Gewoon clear, zo simpel is het gewoon. Met alle respect van waar ik wij kom, vakantielei DCM, die gewoon een superploeg. Wie ik alles gewoon perfect regelen. Alleen nog budget is gewoon leger. Ja. Dus ja, het is gewoon van onder tot van de Champions League van het voetbal is dit. Maar is het dan ook zeg maar in het peloton zodat je rijdt dan bij Astana, is het dan ook wel eens van de kleinere ploegen een soort van, doe jij het maar, jij verdient meer geld dan ik. Nou, dat net, maar ik merk wel dat het grote verschil is gewoon dat het, we reden gewoon altijd met z'n allen bij een kwander. En ja, natuurlijk, dat is natuurlijk wel een van de tappers in de ploeg. Dus er wordt wel ruimte van die maken. En dat is een heel groot verschil. Dus het fietst gewoon makkelijker. Ja. Zo simpel is het gewoon. Hoe gaat het nou met die? Want we hadden Sjoen in de Tirreno. Dit weekend begint zelfs het wielerseizoen echt, hè? Maar de Primavera, daar is de Tirreno riet, maar dan ben je afgestapt. Ja. Ben je net helemaal fit? Nee, het ziet er wat aan te komen. En ik moest vorig jaar gewoon heel rustig beginnen. Dus, en opbouwen naar de Dauphiné en de Tour. Dat was gewoon het belangrijkste. Dit jaar wonen ze gewoon, mij gewoon echt super high in Parijs-Nice. En achteraf dan Tirreno. Ja. Even voor de duidelijkheid, want vanwege de ploegentijdrit die te rieden willen zoeken in de Tirreno, gaan ze zijn van Liewe, daar reed de hele ploeg van Astana. Dan moest nou net Parijs-Nice rieden, maar dan moest de Tirreno rieden. Ja. En achteraf Sjoen, hier het helemaal net hoogte, want Nee, wat hier meer waar, hè? Het is wel jammer dat natuurlijk. Want, het wie hoenen waren daar. Ja, maar die dag op zich voelde wel mij. Alleen nog die dag voor de tierrit, zeg maar, had ze de beslissing nam om die ploegentijdrit te schrappen. Ja. Ik begreep het ook wel natuurlijk. Dat het super hard waait. Maar mijn 8 man
achter de kwander is dat gewoon gevaarlijk. Dat snap ik ook wel. Want deze beeld niet we nou joggen in de snie. Hè? Dit is trouwens Bauke Mollema die door de finish komt. Die het heel knap als tweede eindigen achter Quintana. Ja. Maar dit doen we zo wel thuis. Ik zie het op dat moment zie ik in lekker warm in de bus. Dus op zich wie dat wel goed. Het minste is gewoon om hard te stappen. Maar achteraf wie dit gewoon een hele goede beslissing. En, want er zit wat in het reet. Daar moet er echt om denken nou. Ja, ik denk alles. Een protest en bloedprik en alles. En de voorbereiding was super goed. Testen van de ploeg was alle goed. Dus ik lag echt op schema. En iedereen wie. Ja, ik ben overtuigd dat het dat ik er gewoon heel goed vast hier. Maar ja, op een of andere manier is er toch iets verkeerd ging. En gaat net meer helemaal goed zat op mat. Je bent te vol het beest, het trainingsbeest. Want dat is natuurlijk een man die altijd krijgt wat een stapje verder gaat als de woorden. Dat het gaat om toewijding aan de sport. Ja, nou ja, ik denk, het eerste wat ik denk is dat ik toch iets te veel leeft aan. Ja. Om daar echt super te werden. En dan iets over de grens heen en dan kom je in het reet en dan moet je altijd even passen. En misschien dus ook wel goed dat je dus nou even... Catalonië ried je dus net. En de Ronde van Baskeland dan zit je alweer op de fiets. Hey jongens, in mijn club dan stappen wij eventjes op de fiets. Dat doen we in Sint-Niek bij Fietsclub. Wist je hoe die fietsclub heet, Liewe, in Sint-Niek? Nee, sorry. De Blauwe Trein. Harry, wat zou je leven zonder hutfietsen wezen? Nou, daar kan ik een heel lang antwoord aan en heel kut. Maar heel kut is, het is gewoon een leeg leven dan. Want fietsen is... ik heb een drukke baan, maar de zaken, maar alle andere dingen organiseren van deze vereniging. Maar ik hoor de zaken. En als je dan op een fiets stapt, dan is de holle hartstikke leeg en dat is heerlijk. Alle beslommeringen die het heeft, is gewoon kwijt. En dat is, toch inspanning, is dat gewoon een heerlijk iets. Saamhorig is heel groot, maar als ze die sportief pakken kennen, dan weten ze het net. Dus als ze die lekker op een kant zetten kennen, dan zullen ze dat net naletten. Maar het mooie is, als er dus dan weer een kruispunt komt, dan staan ze er met te wachten en dan laat ze die even uit. Ze winnen dan vaak al de 40 wat passeert, maar het is soms een van die jonge hoen. En dan wordt er even wat, ieder wordt even op zijn plek zetten. En dat is juist leuk, want dan is het naaipraat. Maar als je sporten, dan is het winnen en verliezen. En als je verliezen kennen en als je dat in het sport accepteren, verrikt het je zelf wel in de hand. En de jitters van de Blauwe Trein. Zou fiets er ook een peer hierbij, net Liewe? Ja, het wordt het nog even. Maar, het wordt het nog even, ik is er wel even terug. Dat is nooit berekend, denk ik. Want daar zit al op dit stuit. Ja, rond de 4. 4% vetpercentage. Ja. Dus daar dromen wij van. Daar dromen wij van. Hey, Juri, wat is nou de laatste storm bij Astana? Want ik bedoel, UCI wilde zij nog altijd de licentie aanpakken? Er was een termijn volgens mij die vandaag afliep, dacht ik. Dat Astana nog beroep in Tjinjekoer. Ja, nou ja, zoals het nu staat blijft de licentie wel gewoon behouden voor de ploeg. Er zijn wat ook bij de opleidingsploeg wat dopinggevallen geweest. Eind van vorig jaar. Ja, 3 bij de opleidingsploeg en 2 broers bij de profploeg. Ja, de broer Iglinski. Ja, klopt. En in principe
is er niks aan de hand tussen aanhalingstekens voor Astana op dit moment. Nee, waarom tussen aanhalingstekens? Nou ja, er is natuurlijk het een en ander gebeurd. Een boel kritiek ook in de hele wereld van toch zoveel dopinggevallen, neem die licentie af. Maar de UCI heeft besloten dat niet te doen en Liu is gewoon in de World Tour. Ja, want het is natuurlijk wel een heel interessante kwestie. Hè? Dat Astana hier dan die 4 dopinggevallen. Ze moesten van de UCI, kregen ze eerst een tijdelijke licentie, moesten ze aantonen dat de zaken goed in water winnen. Maar de UCI zei van wij zijn net tot joegen. In de praktijk vinden wij dat het oorsgeert is wat je hem opjouwen. Hij is natuurlijk Fino Koeraf, die ik al een skiernis had als doping. Dopingman, hè, toen maar die Tour werd eruit zetten is dat die Astana is van de buitenvrouw wat dubieuze ploeg. Hoe is het voor die, Leo? Want toen heeft dat natuurlijk al mooi maken. Door 16 die ploeg. Ja. Hoe gaat het er rond daar? Ja, nou ja, we kennen toen Fine Koeren van. Maar ja, dan kist bij alle ploegen haast volgens mij bij elke en alle ploegleiders die zitten in hetzelfde schuitje. Ja, precies. Wat, maar goed, er is wel 4 recente dopinggevallen in de ploeg. Ik al is de opleidingsploeg. Ja, maar die staat in principe los. Dat staat helemaal los van onze ploeg. Daar ben treien. Oké, ze rieden mij een broekje, maar Astana erop, maar dat had totaal niks met ons te maken. Voor de rest hebben we nou mijn ding besprutsen om nog verder te gaan. Dus gewoon echt alle trainingen maar wel op Jan. Al om de 4 dagen mag ik alles opsturen. Er worden SAFA gecontroleerd. Ja. Wat vies er eigenlijk van dat je SAFA onder een vergrutglas lezen? Ja, het is helemaal zo. Ja. Dus ja, daar kan me niks van veroordelen. Maar en een van die aanbevelingen in het rapport van de Cycling Independence Reform Commission. Hooggehoord. Het cirkelrapport inderdaad. Er staat ook die raden aan om nachtelijke controles in te voeren. Heeft de UCI ook mee ingestemd afgelopen vrijdag. Wat vind je er nou van? Ik vind dat wel heel fier. Als het even trog is, zeg maar, als het in de winter op stap bent, maar nagaan als het in de kroeg stiert, dat weet ik weer. En de muziek wordt even stilzetten en ik kan meneer Wester even bij de receptie komen, want de waarde zit je te controleren. En ik vind dat wel heel fier, maar ik vind dat schema wat we nou doen, vind ik al vrij fier. Het schema dat ze nou controleren kunnen van Seizoeren Maas en Olvoer jongens. Ja. Want er had natuurlijk dat cirkelrapport was daar onhelst. Die zei ze echt van oerdoping 20-90% van het hele peloton broekt prestatiebevorderende middelen. Dus een vrij brede marge trouwens, 20 onder mij 90. Koeksen, dus de vastzitter van de UCI, die zei daar dit oer. I think I'm shocked as well to hear some of the allegations that perhaps there is still doping continuing. We are going to improve and continue to improve and work hard on our processes and our intelligence gathering and retesting of samples and all of these other possibilities that are recommended in the report. And sooner or later, if you're cheating, we will catch you. Ja, hudde wurden, if you are cheating, we will catch you. Staan ze nou eigenlijk vaak van dat door bij die in tienje? Nou ja, sowieso komen ze heel vaak del. Maar ik ben hier nou hier net meer, dus... Ze komen hier net bij een dopingtest, maar Epke Zonderland. Ze komen dan vaak uit Duitsland, toch? Ja, meestal voordat ik naar Monaco ga, toen winnen ze hier heel vaak. En dan maatje ze gewoon een rondje, dan pakken ze gewoon alle topsporters. Dus elkaar eventjes de kerst op wachten dus. Want Chris Froome die zou nog even rondkomen op dat nachtelijke controlesysteem. Hè? Van als dit nodig is om de sport weer geloofwaardig te maken, dan mag dat maar. Dat is net leuk. Het is natuurlijk, ik zei dat het hutfietsen, dat is de meest controleerde sport misschien wel. Hè? Ja. Ik denk dat in elke topsport, in welke sport het ook is, dat er mensen de grens op ziek in de roer gaan. Dus dat die ik doping gebruik. Alleen het fietsen die had het wel het meeste onpak. Die is meer zichtbaar. Dat had ik gewoon, die had het gewoon zo maken dat het zo vier komt. En dan is het misschien ook wel heel goed om het gewoon toch breder te doen. En misschien hoe de hele dag te controleren. En gewoon zo min mogelijk... s'nachts dat gaat wel heel vier, maar gewoon wel hoe de hele dag. Maar is doping u te bannen of is dat een utopie? Nee, nooit. Weer topsport is geld. Weer geld is corruptie.
Ik denk dat het nooit uit de band is. Er zullen altijd mensen de zaken bedriegen. Ja. Maar ja... Alleen nog, wat je toen met Armstrong hier, dat vond ik wel heel schokkend. En toen heb ik een tijdje gedacht van, wat voor sport zit ik eigenlijk te zien. Bij Armstrong werd er echt een systematische doping met iedereen in zit. Ploegleiding, doktoren, neem maar op. Maar die is wel... Ja, die is voorbij. Die is wel weg. Oké, als staan het dan net de goede naam, de naam met Chen op het heden. Maar ik ga je nou een hier rijden. Ja. En echt, dit is echt, er gebeurt helemaal niks. Nee, degene die nou pakt worden, dat ben die broers, die hadden het gewoon op eigen houtje dat dingen. Ja. Maar Leo, heb je er dan ook moeite mee, zeg maar, dat de wielersport staat toch, als je een leek op straat vraagt, wielersport zegt 9 van 10, ja, doping. Ja. Heb je daar moeite mee? Bijvoorbeeld met voetbal heb je dat bijvoorbeeld totaal niet. Nee. Heb je er moeite mee dat het wielrennen daar altijd mee in verband wordt gebracht? Ja, het gaat er bij mij het in en het oor hier weer uit. Ja, daar doe je niks aan. En ik sliep er net minder van. Ja, wat kan ik er aan? Ja, als het lekker sleept, dan steeds er weer van de door. Toch? Ja. Met een nachtelijke controle. Ja. Ja, zeg je er toch. Nou jongens, eventjes positief, leuke voorspelling afsluiten. Nee, eerst krijgen we de quiz. Deze keer een vraag over het fietsen in het generaal en over Liewe Westra in het bijzonder. Want wat is de bijnaam van Liewe Westra? Is dat A, de flits van Volsgeren? Is het B, de beer van de Lemmer? Is het C, het best van de tienje? En voor deze ene keer een antwoordmogelijk idee is het misschien, daar is hij weer, Berend Schootstra. Mail je antwoord van Waasje naar bient@omroepfriesland.nl. Ja, en te winnen een origineel shirt van Astana, maar een handtekening van het beest zelf, Liewe Westra. De winnaar trouwens van Vlien Wieke, dat is Hilly Klomp van Bornburgum. En zij krijgt het Jereveen pakket. Op de radio toch ik weer wie het verslag van de wichtigste Friese sportevenementen van dit weekend. Sneur een extra lang sportprogramma om 7:15. Nog een verslag van Heracles Almelo, Chin Sportclub Jereveen. En een kwartier van Jochenen. Dan zitten Koos Wieling en Andor Faber kleren om u op de hichte te houden van AZ Chin Cambuur. Liewe, die contract rint al bij Astana, maar de eerste peteren is dat weer gewoon, hè, met Fino Korov. Ja, dat begint aan wel een beetje natuurlijk, maar gewoon rustig blauw en ik zit je goed, dus... dat was op jou. Ja. Net zoals er nou een team als Orica Green ging kerst, dat Pieter Wenings had floreerd, was wat meer vrijheden heeft, misschien als zelf nog succes. Ik ken hier van mijn eigen koers in en ik heb vorig jaar de Tour won. De kopman, mij Nibali en ik denk net dat er volle mensen dat ze kennen. En daar ben ik heel trots op. En En dat moet eigenlijk dit seizoen weer het hoogtepunt worden. Ja, daarom. Daar werk je weer gewoon heen. En we zullen zien dat we hetzelfde kunnen doen als vorig jaar. Ja, maar de start is nou in Utrecht. Ik kan me vaststellen, dat was met alleen nog Utrecht, toch? Dat was ik even Sjenlitten. Ja, ik wil net alleen nog voor de camera's, want dat hebben we nou weten we nou. Maar gewoon eventjes... Ja, nee, ik doe gewoon mijn werk. En het belangrijkste is dat hij mijn geel Parijs inriet. Ja, en maar hij, dat wordt dan Nibali. Wat denk je ook, Juri? Nibali nog altijd de sterkste? Ja, het wordt een lastig verhaal. Vroom, Contador en Quintana ook. Die zijn er natuurlijk straks allemaal op volle oorlog. Ja, maar we gaan ook weer kasseien, hè. Dus, daar hangt het toch wel een beetje om. Als iedereen die goed doorkomt, dan wil ik het wel zien wie de sterkste klimmer is. Nou, ik ben, boeten de kasseien om. Op dit moment is er net 100%. Dat zeker net. Maar ja, het hoeft ook net. De Contadors en de Quintana's die rieden op dit moment wel echt hut. Vroom hek. Ja. Maar hoe hij vorig jaar in de bergen om rieden, dat ik niet wel wel. Net op die pieken. Het is natuurlijk hartstikke mooi dat positief de auto rond Verdij, dat zijn jongens als Liewe. Een Fries dat hij zo heeg kwam is maar Pieter Wening. Want er weer voor u natuurlijk ook unieke tijden als Frieske journai om dit soort mannen te volgen. Ja. Want is de hutfietssport in Friesland op dit niveau voorlopig van de baan. Dat vind ik wel heel jammer. Ja. Ik wil nog van je alle drie in namen weten, want waar is de grote favoriet van de Tour? Het wordt vanzelf nog even fjouwen jullie, maar waar is de grote favoriet van de Tour-winning? Als hij de Casino levert Quintana. Quintana. Ja, ik denk Nibali, want vorig jaar sterk had hij dat weer. Liewe?
Liewe Westra zelf. Ja, mijn kopman natuurlijk. Natuurlijk, dat ken ik natuurlijk. Hier de Tiegetank, onze 4 manje. Dan ben we er vanzelfs weer. Voor nu nog een hele gezellige joen. En alvast een goed weekend. Dag. AZ Cambuur? Ik denk... Hey Johannes, ik denk dat ze ballen zijn. Cambuur. 1-2 Cambuur is het toch. Man, hou eens op, luister nou. Cambuur wint 2-1. Nee, 3-1. Ik zou er net wat op stenen. Cambuur zal 2-0 winnen. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.